de zeunen van een hele rijke kerel. Zijn familie en connecties over heel de witte wereld. Je verhaal dat die werd zeggen in zijn dagboek neer. En betracht voor zelf nog een groter epos te creëren. Beste dagboek. Hier is het verhaal van mijn grootvaders. Geïnspireerd door de daden van de kruisvaders. Het is sowieso te groot en onbeschrijfelijk genoeg voor dieren recht te doen. Maar ik ga mijn best doen. Ergens in de 16e eeuw kwamen ze met een plan. Ze aan geen grondstoffen voor te ruilen met andere landen. Dus als ze nooit aan een persoonlijk broos, dan moet er feodale mans. Was er geen land voor te verbouwen. Het idee zouden juist de Erika brutaal veroveren. Met besmette laars droegen ze virale ziektes over. En buskruid erboven en vernietigde het volk. 95% van de populatie gemald. En door B, de grote landzoogdieren uitgeroeid. En plein jelle plat gebrand, omdat er nu niks groeit. Een leeg land, perfect voor hun plan. Nu aan ze juist nooit aan 2 producten dat we gratis aan voor te labeuren. Suiker en katoen was hun keuze, maar het was niet zo makkelijk voor mama Afrika mee te sleuren in het verhaal. Ze hadden mensen niet om met z'n ouders. Ze vermoorden al de zwakke meisjes op de route. De vrouwen worden stelselmatig ritueel verkracht. En kleine kinderen zuppen onvolwassen wissen afgemaakt. De sterken worden meegenomen naar Erika. En al de rest de bluffen progen achter met de chronische hysterie, miserie en ontbering. Ze leveren gratis werken, sturen goederen als slechte meisjes zitten in de kern. De ruwe grondstoffen komt terecht uit de periferie. Ja, worden in de kern omgezet tot luxe dit verdriet. De suiker wordt ruim, katoen geweven, jurren. Ze verdienen massa's gluten op al die gratis producten. De strijd held op het vasteland, was ze worden massaal in Erika en Azië natuurverband. En zo is mijn familie nu in staat alles te kopen wat ik wil en van droom. De horizon ligt open en het is zeker dat ik de 6e wegel ga belopen, maar ik ga nog erger man. De druk gerecht verhogen. Dat is fantastisch, ze hebben ervoor gevangen en tegelijkertijd hebben ze de beschaving gebracht. Dus ook ik ouder worden, ga ik dit in mama Afrika steen. En vaders plan terug aan te finaliseren. Leo is een monster, gekleed in schapenkleren. Te verblind voor een les uit zijn verhaal te leren. Nu weet ook van niet anders, ze kringen bij het slechtste. Nu is niet sterk genoeg voor te wezen voor ze zelf. Leo is een monster, al wees die hele anders. Versta niet dat die quasi even heftig is like kanker. En omdat niemand hem wist op zijn situatie, heeft hij zich gedraagd door de volgende generatie. Samantha had een shop met vriendin op kost van papa. Ze net dat ze wou en dat riemt met Gucci Prada. Nog maar juiste van de schoolbanken, ze kregen restaurant. Nog nooit niet moeite werk, nooit geen heel dat op uur aan. De make-up en de glittering verdukt de rode wang. Als ze met de zak vol kleer slopt voorbij een arme man die gehurpt zit op een bank, smeekt domme boterham. Maar Samantha heeft een keks met haar broodje weg op straat. Geeft niet toe dat ze benauwd is, maar ze stottert dat die vraagt. Excuseer me, mag ik dat op raam? Maar krampt in zijn bouw, hoor op dat ze zegt je zou beter gaan werken. Vreemde naap, kan je soort maar al te goed. Profiteren van de staat, gevoel een stinkkaart. Ga maar weer naar je land. Oeps, dat kwam er rapper uit, dat Samantha had verwacht. Chance, want Samantha had de chance die ertoe lacht. En is s'avonds al vergeten wat er vandaag overkwam. Rustig kruipt ze in haar bedden, nog was kroon op gemak. Volt ze op een kort artikel, man gestorven in het park. Maar ze stottert niet bij stellen, ze is te bezig met haar looks. En flirt liever met de jongens dan te blaren in een boek. Opa Leo had er al gezegd, geen vreemden in mijn kot. Past maar op, want die buitenlanders spatten in zijn jobs. Ze zo'n beter in een boom, krumpen banaan, fretten de monks. En Samantha knikt van ja, was een kick naar Leo op. Ze danst wel op Rihanna, maar onbewust heeft ze geen aan de habi van Rwanda. Het draait blinde vorm van een Afrikaanse landkaart. Getatoeëerd op haar schouder omdat ze vond dat paste. Ah Samantha, hoe weet dat zo jong, geen grip van wat of hoe. Een bloemen gemanipuleerd in haar vulle bloei. Niet om voor toen bekende en ze geen kans op groeien. Al wou ze nou de stap zetten, laat vaderen niet toe. Ze zit vast, kan niet anders doen dan meelopen. De vlam Chileel zit in haar heen, al weet ze er niet meer over. Samantha wil er hier rond, maar in feite is ze bang. Dus in het stembureau stemt ze op het Vlaams belang. De wereld die wij lief hadden en kenden, ligt achter onze rug. Samantha is alweer, ze is zo goed beschermd. Verleden is een pagina dat ze te winnen kent. En Leo zegt er dat zo was voorbestemd. Ze beseft niet dat ze Europa niet het voeren kent. Samantha is alweer, de zesde stomme ding. Verdelen door gelijk, maar er geen gelijk te vinden. Dus vlucht ze nog familie, maar kreeg geen hand van Leo. Want Europa zit toch heel zijn leven vast in zijn ego.